voor echt net voor de corona, op het laatste feest, toen was ik van de politiebus afgevallen. Van dus, de politiebus ja. af. Ik drink regelmatig alcohol. Jij niet? Oh, ja, ik ook. Ja. Ja, doe dan. Niet meer. Oh. Kijk. Ja, ik drink wel ja, regelmatig. Dagelijks doe jij het. Nee, dat is niet waar. Maar wel vaak. Ik nu niet meer. Sinds de corona wel, ja. Meer alcohol, denk ik. Ja, hè? Ja, het is gewoon, ja. Je verveelt het je gewoon. Er is niet zoveel te doen, dus je gaat gewoon meer alcohol drinken. Dus ja. Ja. Lijken we op elkaar wanneer we dronken zijn? Oh. Absoluut. Dat is mijn vraag, hè, maar dat klopt. Oh, wel. Sorry. Wat voor drunk ben jij? Ja, I don't know. Ik word vrolijk als ik dronken. Ik ben nooit dronken hier. Ja, alles gaat kapot en alles vervaagt. En het ja. zegt ook dingen waar je dan ook spijt van hebt. Zeker. En we zijn allebei heel loslippig inderdaad ja, ook. Precies. Als we dan terugkomen. Ja. Ik altijd van aan mijn billetjes. Die zien er niet uit, hè? Nou ja, dat is voordat ik hier naartoe kwam een paar beeldjes heb gedronken. Ik heb absoluut geen idee, want dan ben ik dronken. Ik denk het wel. Waarschijnlijk. Zij gaat op de tafel dansen. Ik denk het niet echt, man. Nou. En waarom denk jij van niet dan? Je bent fucking druk als je dronken bent. Nee, jij niet. Jij doet het ook op de tafel dansen. Fair enough. Ik ben vaak wat tranquilo, toch? Of niet? Nee. Als jij dronken bent, kan je heel druk zijn. Maar dat ben ik ook. Ja, maar jij toch wel anders, man. Jij wil thuis echt de show stelen. Ja. Wanneer denk je dat ik begonnen ben met drinken? Ja, wanneer? Ik weet het niet, wanneer je bent begonnen, dat niet. Echt begonnen met drinken? Ik denk wel jong. Voor de eerste keer alcohol heb gedronken toen ik 13 was. Oké, en wat was dat dan? Ja, dat was echt verschrikkelijk. Volgens mij was dat bij geboorte al. Op je 14e? Ja, het mocht van jou toch? Nee, niet van mij. Ja, helemaal wel. Nee. Dat was... Nee. In de tijd toen we naar Hollywood gingen, ik was 15 of zo, brain damage. Ja, ik heb wel gemerkt, ja. Nee, maar ook met je trouwerij natuurlijk, met het vrijgezellenfeestje en zo. Was jij toen 14? Ja. Oh, oké. Okay. En toen ben ik zelfs bed gegaan, dus... Ja, dat is waar. Wat is het ergste dat je hebt gedaan toen je dronken was? Ik weet niet of het ergste is, maar waar ik het meest spijt van heb, is dat ik toen gerookt heb. Dat snap ik, want toen kwam je op de spoedeisendeur terecht. Ik was in Los Angeles, dat was net uit met mijn ex. En daar was ik nog steeds sad over. En uiteindelijk was ik met iemand mee naar huis gaan die ik eigenlijk een beetje disgusting vond. Ja, ik denk met een man van, ik denk 40 of 50, met die kinderen had en zo, ik wist, daar heb ik mee gezoend. Ja, als ik daar nu aan terugdenk, dat was echt slecht. Ik had een soort van seks met hem en toen vond ik dat daarna zo disgusting dat ik ging barven in zijn wc. En ik barfde zeg maar overal zeg maar naast zijn toilet, echt super messy. Ja, gekotst over de vloer bij een vriendin misschien? Nee, niet bij een vriendin. Ja, wel. In een, jij wel. Nee, ik heb toen een keer in een club op de wc zitten kotsen. Ik ben, ik weet niet of je Club Bed van vroeger nog kent in Rotterdam. Ja. Ik heb daar in totaal 3 meisjes in de wc gevierd. Hoe ben ik als ik een kater heb? Hoe je bent als je een kater hebt? Sorry, you have to make me sleepy. Ja, je hebt geen kater makkelijk. Ik heb niet zo vaak een nee, kater. Nee, je hebt geen kater makkelijk. Nee, het enige wat ik me een beetje kan herinneren is... De bruiloft van Jenny. Van Jenny was dat, ja. Dat wel. De hele tijd drinken en gezellig bruiloft, hadden we echt gezellig. Bruiloft met open bar. Ja. Fout idee. Jezus. You have somebody else to take care of me. Ik heb nooit meer een kater, zweer het je. Behalve als het iets anders is, maar... Ja, I hate it. Alcohol, motherfucker. Daarom drink ik überhaupt niet. Zijn wij wel eens samen dronken geworden? Ja, volgens mij wel eens, tuurlijk wel. Ja, maar... Ja, dat kan haast niet missen. Echt dronken? Jawel. Never. Nee. Tipsy misschien. Never.
Op vakantie? Bussen? Weet ja, je nog? Ja, klopt. Maar toen was jij, toen was jij bed gegaan. Ik had hem wel zitten. Ja. Ik had hem wel zitten. En we kwamen teruglopen naar het appartement waar mijn stiefvader zat. En we tegen elkaar blijven zeggen, blijf normaal doen. Niet al te overdreven gaan doen. En het eerste wat er gebeurt, is dat mijn moeder bijna met haar hoofd tegen de deur loopt. Weet je wat we gaan doen? We gaan een fles champagne kopen. Ik haal wat Crystal Ecstasy. We gooien die ecstasy in de champagne en we drinken die fles champagne leeg. Hebben we alles gehad? We zien wel. Als jij dan niet in je eentje wil drinken, dan zit je wel eens een fles Asti op tafel en dan drinken we wel eens een glaasje mee. Ja, jij één, stiefvader twee en de rest drink ik. Ja. Ja, dat is het. Samen dronken? Nee, eigenlijk wel een keer samen dronken geweest. Gewoon helemaal gewoon white boy wasted gaan gewoon. Met z'n tweeën gewoon. Samen kotsen gewoon. Oh ja? Ja, ik hou jouw haar vast, jij houdt mijn haar vast. Moet je wel eens overgeven van drank? Absoluut. Maar dan ga ik daarna gewoon door. Ja. Ja, op zich wel. Bij mij is het sowieso wel, zeg maar, vanaf het moment dat je een beetje die wasmachine in je krijgt. Ja, daar houdt het voor mij een beetje op. Ja, van Goldstrike en Sambuca. Waarom trap je er iedere keer weer in? Bijna altijd. Dat is ook omdat ik af en toe gewoon echt te veel drink. Mm. En ook als ik ga mixen met elkaar. Mm-hmm. Maar ik moet ook gewoon af en toe wel, ik kan ook wel wat minder drinken. En dan is de kans groot dat ik niet hoef over te geven. Of als ik gewoon genoeg water drink, want dat vergeet ik ook altijd. Ja. Ik ben alleen maar aan het wijnen en ik vergeet gewoon af en toe ook een glas water te drinken. Mm. Omdat ik dan ga stappen, een vriendin van mij naar de barman gaat. Wij willen een lekker shotje. Ja, wat wil je? Ja, verras ons. En 9 van de 10 keer zit er Sambuca in. Dat heb ik toen daarna voor de rest van mijn leven afgeschreven. Wij zijn een keer in Zeeland op vakantie geweest. Oh ja. En je hebt gewoon de halve nacht boven de pot gelegen. Ben je niet bovenuit gekomen. Ja, maar toen moest ik ook wel huilen. Dat vond ik echt niet fijn. Nee, want dat was voor ons dan zeg maar. Wij dachten, nou laat maar gebeuren. Ja. Nou, dan heb ik eigenlijk niet 20 seconden om zoveel mogelijk synoniem voor het woord seks op te noemen. In 3, 2, 1. Batsen, neuken, vrijen. De liefde bedrijven, wippen, ketsen, ah shit, ballen, wiepen, ja. Dat heb ik eigenlijk al gezegd. Ja. Ja. Like, deel en subscribe is het dan toch? Nou, vond je dit een leuke video? Like, deel en subscribe dan en zorg dat er echt zoveel mogelijk kijkers komen. Ha ha ha.